Er is geen sprake van een headsetje en eermerkwegen dus. Dat zei de NVWA, de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit. Die tjens nam Juster V bij Tom de Groot in beslag, maar dat weer omdat er net goed op elkaar past weer. Er is geen link tussen de inbeslagname en het eermerkwegen, zei de NVWA. Shorttrekker Shinky Knecht heeft hem nu het plaatst voor de kwartfinales op de 1000 meter. De bandenkeerster waart in zijn heat na een fotofinish tweede. De 100 meter op het sneurrieden. Knecht komt nu nog in actie in de hele finales op de ouwlossing. De belangstelling in Friesland voor daktuin en dakbegroeien als ecologische isolatie van wenhuizen neemt Bolta. Alleen nog al bij Frisia Burgum, het bedrijf dat sokkertuin online die de verkeer maar gasten de helft aannommen. Joertwaard begon bij de onlist van groene dakken op het Raadhuisplein in Drachten. Vannacht heel bewolkt en de temperatuur is om het 2 graden heen. Het ziet een matige zuidwestenwind. Morgen geregeld zinnen, meest droog. De wind komt uit zuidelijke richtings, is matig onkrachtig en het wordt dan 1 graden.